Goedemiddag Pielhazen en Pielhazinnen. Voordat we aan de hazenpeper beginnen, gaan we heel even op kraambezoek bij het bruidspaar van 2017. Het is te hopen dat er iemand thuis is natuurlijk, hè? Hallo, kijk eens, de Peter Maas. Goedemiddag John. Hoi, goedemiddag. Wij kwamen even op kraamvisite. Jazeker, kom binnen zou ik zeggen. Oké, dan lopen we even mee. Leuk. Ik heb gehoord dat hier Wart geboren is. Jazeker, Wart is 9 maanden geleden ontstaan na de boerenbruiloft. Dus ik zou zeggen van kom eens even kijken wat we hebben gemaakt. Ja, dat wonder willen wij wel eens zien. Kijk eens. Een goedemiddag. Goedemiddag. Zo, dag Maud. Hallo. Nou, we hebben het genoegen om hier op bezoek te komen en naar het nieuwe kindje te kijken. Hè, wat uiteindelijk geboren is 9 maanden na de boerenbruiloft. Klopt. Dat is een boerenzoon. Echte boerenzoon, hè. Na 9 maanden feest vieren hebben we toch nog een stukje ontspanning kunnen vinden. En dit is het resultaat. Nou, dat moet toch een geweldig gevoel zijn, neem ik aan. Dat is een super geweldig gevoel. En we hebben nu nog een aantal dagen rust door de dames die ons uithelpen. Heerlijk, wat wilden we nog meer wensen? En hoe voelt dat nu? Ach, we zijn zo trots. Met onze prachtige zoon. Kijk eens wat een pleitje heeft. Nou, en wat zal de Heerlijk. Pielhaas daar gelukkig mee zijn, neem ik aan. Hè? Want Ja, dit is de ik heb opvolger, hè. begrepen dat Wart de beschermer is, hè? Dus dan wordt hij de beschermer van de Pielhaas. Zullen we dat afspreken? Dat spreken we af. We hebben kunnen zien en horen dat John en Maud glansrijk voor de boerenbruilofttest zijn geslaagd. Ze konden dan ook hun ervaringen met een goed gevoel overdragen aan het nieuwe bruidspaar. Pielhazen en Pielhazinnen van Rooij. Mag ik een goed applaus voor onze opperboer, Zoen van de Donkershop van het Rooi, uit het land van de zon, en van Hendrika van der Loor uit de Langstroop, Juan Lopez! Goedemiddag, Pielhazen en Pielhazinnen van Rooij! Familie, vrienden, vasten lovend via het Rooi, welkom op de bekendmaking van het nieuwe boerengezelschap en natuurlijk de hoofdrolspelers, het boerenbruidspaar. Het nieuwe bruidspaar van 2018 presenteerde zich als een vrolijk, jong en enthousiast bruidspaar. Ze gaan dan ook met veel vertrouwen het nieuwe carnavalseizoen tegemoet. Ja, het is wel echt heel spannend nou. Nou begint het echt te komen. Ja. Ik zie het. Ja, echt? Oh ja. Maar belangrijk, je straalt. Dat Ja. is heel belangrijk. Ja, gelukkig wel. En Davy? Ja, zin in. Ontzettend veel zin in. Ja, nog een paar minuutjes en dan mogen we op. Ja, kei enthousiast, kei leuk jong gezelschap. En ik denk dat we de dinsdag weer helemaal op zijn kop gaan zetten. En daar gaan we vandaag mee beginnen. Wat gaan jullie eraan doen om daar een groot feest van te maken, zodat ook het volk weer naar Venray komt of in Venray blijft? Ja, een hele goede vraag. En daar gaan we heel erg mee aan de slag. Het beste is, kijk, wij zijn natuurlijk enthousiast en we willen het volk ook enthousiast gaan laten werden. En zoals je inderdaad zegt, van wij stralen en het volk moet stralen. En wij gaan ons best doen samen met de commissie Boerenbruiloft om daar op dinsdag gewoon een fantastisch feest van te maken. En zorgen dat de tent helemaal op zijn kop staat. En de melding van het seizoenjaarpad, Davy! Als brute, als dochter van je hand van chef Rap de Speelrimung en Mietje van de hand van Wagen, Gieleke uit de Heuvelstraat. Geef een applaus, Sharon Smaak! Mensen, ik wil het zeker, deze vastelavond gaan we er samen een geweldige tijd van maken. Ik zou zeggen, als in Rooi de kleur blijft liggen, laten we boeren de glazen klinken. De zon in de wolken en Noord zijn weer hier. Er is geen vaste loven van Noord 244. Als u
vraag en een troon. Had je niet losgelaten, moet er soms